Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Roderick van Kwartel, de voormalig directeur van de Refineria di Curaçao, is gisteren gearresteerd. Hij is verdachte in het onderzoek Lacerta. Van Kwartel wordt ervan beschuldigd een grote som geld aan steekpenningen te hebben geëist bij het vinden van een strategische partner. Ook de consultant van de RDK, Ashley Isidora, werd in de boeien geslagen. De regering van Curaçao en de Raad van Commissarissen hebben aangifte gedaan tegen beide mannen. De arrestaties werden verricht door het team Bestrijding Ondermijning en het anticorruptieteam van het RST. Het management van de Isla PDVSA wil op geen enkele wijze meewerken aan het verstrekken van informatie aan een eventuele nieuwe partner voor de raffinaderij. De Extra heeft gesproken met directeur Marcelina de Lanoy en hij heeft bevestigd dat de raffinaderij naar de rechter stapt. Een nieuwe strategisch geïnteresseerde partner is 3 dagen op het eiland en wil met het personeel praten. Dit wordt door de PDVSA geweigerd. De rechter buigt zich vandaag over de zaak. Het pakket vrijwillig ontslag voor ambtenaren is klaar. De verwachting is dat van de 800 ambtenaren er 450 zullen instemmen. En het gaat om ambtenaren in de leeftijd van 60 jaar of ouder die niet van plan zijn om tot hun 65ste te werken. Het pensioenfonds APC heeft verschillende offertes uitgewerkt en de Raad van Ministers heeft ze bekeken en besloten welke zij de ambtenaren zullen aanbieden. Het vrijwillig ontslag zou dan per 1 januari 2020 ingaan. Er is een 5e verdachte in het Trebel-onderzoek naar mensenhandel opgepakt. Het gaat om een reisagent die tickets regelde voor zogeheten Trago-meisjes uit Venezuela. Hij wordt verdacht van medeplichtigheid aan mensensmokkel. Hij verzorgde op verzoek van de bar-eigenaar hoofdverdachte in de zaak vliegtickets voor Venezolaanse dames. Volgens het Openbaar Ministerie kan hij zich niet verschuilen achter het feit alleen maar zijn werk te doen. De reisagent is gisteren voor de rechtercommissaris geleid. Het onderzoek wordt intussen voortgezet. Het Hof in eerste aanleg gaat na 4 jaar een grote zaak behandelen, beter bekend onder de naam Troja. Het gaat om het witwassen van geld door middel van swipe-machines. Het Openbaar Ministerie is al sinds 2015 bezig met deze zaak. In Nederland werd ook onderzoek gedaan in de zaak. En het heette de zaak Simbal. En daar was de familie Greinstein op Curaçao bij betrokken. Alle verdachten waren gisteren in de rechtbank aanwezig. En wordt witwassen, het vervalsen van documenten en het gebruik maken van valse documenten en het overmaken van geld via hun bedrijf zonder daarvoor een vergunning te hebben ten laste gelegd. Het Curaçaose voetbalteam maakt zich vanavond op om voor de eerste keer een kwartfinale te behalen bij de Gold Cup. Daarvoor moet vanavond het Jamaicaanse elftal worden verslagen en dat zal een zware taak zijn. Mocht Curaçao zich plaatsen voor de kwartfinale, dan komt het in de knock-outfase voor de eerste keer in de geschiedenis. Jamaica heeft slechts 1 wedstrijd ooit verloren in de Gold Cup en dat was tegen de Verenigde Staten. De afgelopen dagen heeft het team zich in Los Angeles voorbereid op de wedstrijd die vanavond om 8 uur wordt gespeeld. We wensen de Curaçaose ploeg veel succes. Jared Kushner, de schoonzoon van de Amerikaanse president Donald Trump, is architect van een plan voor het Midden-Oosten dat vandaag in de Arabische eilandstaat Bahrein wordt besproken. Hij probeert zo'n $50 miljard los te krijgen om de welvaart van de westelijke Jordaan over de Gazastrook, Jordanië, Egypte en Libanon te stimuleren. De beoogde geldschieters van het project zijn in Bahrein vertegenwoordigd. Er ontbreken een paar cruciale gezichten, want de Palestijnen gaan niet in op de uitnodiging en de Israëlische regering is bewust niet uitgenodigd. De Palestijnen zijn resoluut tegen de aanpak van Kushner. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.